Vamos a ver así. Vamos a ver así. Verwaarheid is het deze. Nee, is dat kijk we gaan. Maar speelt niet zo. Oké. Je voice het is nog af, denk ik. Oh, hier zit het in. Zie je. Why die is nou lekker
Hold up. The cutscene. Why weet jy eigenlijk corrupted trees in animals? Die alpha wolf The nee. new rift Kijk, has sien jy die animals nee, hulle gaan gepoisoned wees. Sien jy as hulle dood nog hulle kos. Hulle kos gaan infected wees. Hulle kan nie eet nie. Dude, dis hoekom moet jy gou wat mondelik nie dis of hulle diere doodmaak. Want anders word hulle ook gecorrupted, weet jy. Daar gaan ons die kos het om te kan lewe nie. hard mode now active. Oh shit. Hoor jy gaan hungry wees. Hoor ek kan klats sien. Oh shit. We forgot. Hoor ek het jou gesê. Ek het hom nie. Ek kan net van evil. Nee, oh, Wait, I know make my career. oh, so goed. Ada kurang sih. Sekarang nak. We are so doomed. Ik is gemute aan de setting. Oh, waar is dan het? Oh, is het dood? Ik is gemute. We are so cool. Toen maak me Het jar. was sick, Gerda waren op de grond. Zo, je was... Oké, hier zijn die vorige emo daarom voorbij. Oh, is die ding? Ja, haring detective waar hungry dies. Kijk gewoon hungry dies van Nantes. Hold up.
hungry deer. Not detected. Oh, Wat Dat is was dat? een- Zo'n lekkere kool is nog normal. maar die cold is cold is normal. Oh my Hij is god. nog een lekker, is nog Too maar. rough, activated. Ons moet die map spelen. Scanning. Die is niet klaar voor. Waarom? Hoe gaat hij hoe gaan ze? Oh my god. Oh The my rem. gosh. The rem. Unexpectedly. Oh no, he charged me. Oh my god. Help me. The sky is on fire. Oh my god. He's coming for me. Oh my god. He's coming for your buns. Drop ik die vlees het per ongeluk. Nee. Oh my god, bro is Why is hij niet lang voor hem? Why maak white I will do it. Oh my god. Oh my god. They are coming for me. Hallo Kim toe. Waar is cool? Ja, ga die kool gaan halen. Ik moet het halen. You took op. Hij charge me. Oh, ik bang. Oh shit, aber stars. Why denk morgen aan. Ja, kom in. Yo. Oh my god. Hoe gaat het donker? 3 rifts, ja. Wait, ik ga het volgen. Even kijken waar ze. Why vat die raf te tikken? Ik ga je nou komen mij? Waarom zeg ik moet gewoon gaan eten? Ik moet gaan eten. Maar waar ons... toch als je hopelijk als je ons leven het gevaarlijk die politie. Dan moet je ook geboord. Violating policy. I don't care bro. I don't Wat betekent nou een van hij? Ik fix je al. Ik ga lang met dit man. Why itay course mo os no wala course. Why chobut os amper bij camp level 5. Wat is het? Os ben 90 te zien dan. Wait, you know. Now you still bunnish food. You. Zo lang kijk ik gewoon voor Os ben 92. We can do it. Level 5 is underway. Even level 5 kalau tiket dan kan je expansion kan. Wel teman. Why yelk se weer is lekker deh. Yelk se weer. Oh. Wait, ik wil nog. Jezus is niet één, Jezus is niet Even één. sebenarnya aman yang tak biar. Was mun nog akan nih. Jangan buat kan wajar beli PlayStation. You are going to die. Then it's gonna be all your fault. I have all the food. Yeah. Ik weet hem. Kost bring food game toe. Ik ga alles hier zo toch. Saya kan gerag os gaat het nodig. Als amper is stuur. Net eens probeer om te eten. Wait, nee. Zijn we zo. Als ons getek vandaan gaan die. Ja. Nee, zijn we stil. Yes. Wat is een bandage? Ja. Ik heb ook een bandage. Maar thank you. Oh, varai maar. Nee, hij gaat meer gaan sturen. Hij gaat er 6 vis. Massive! En hulle gaan die blauwe kooltjes ook bring vir ons. En later dan kom die kooltjes king ook saam. Sien jy? So, hoe de fiet mens die ding? Die rafts. Ik heb vergeet. Dan moet je kijken goed. Why kijk hier, Dan moet je corrupt animals nee en die corrupt trees afkap. Dan kan je de forest zo safe. Wanneer verder bij moet je als je alle hospitalen, weet je. Hoe is een petrol voor die camp en fuel en kool. Oeh, zo eventjes. Ik heb het nog tegen. Hold up, ik moet nou halen, ik moet nou springen deze toe. Ik heb petrol gekregen. Voor camp level 6. Oh, ik denk dat ik alle goed fight alleen. Oh, fuck. Waarom een golden chest? Give me the yelk eggs. Give me the yelk eggs. No, don't give him the yelk Yes, eggs. oil barrel. Oei, als ik die nou met een massapudding gedaan is, ik oppel. Kijk, waarom flips? You are hungry. Oh my god, brother. I'm about to die, brother. I just Alpha will really want to get with me now. Really, bro. Really. Oh, a penis. Ik ga toch gewoon hier weer.
Alpha Wolf, you are going down. Waar ik het nog penis gekrijgen, ik moet naar Aldi nog gebruiken. Oh my god, bro, I'm so cooked. Oh my god! 4 rams. Ja, ik moet me healen. Die laatste penis ik nog gebruik. Bro, I'm so cooked right now, bro. Hij is vast in de ferische huis. Hij is zwaar, nee. Bro, I'm so cooked. En Allah gaan langer van hem te worden gaan doen. Boy, geef mij een meat. Geef mij een meat, you wolf. Oh my god. I'm starving, what? I'm starving, had to watch it. Ah, freak. Eet een peetjes bij jou. Ja, bro, ja. Ik moet nog één gebruiken op mij, bro. I'm about to what ik bij die. Hoor ik het gestart. Alpha wolves, ja. Hoor ik dan niet. Hier is een alpha wolf. En dan een gewone wolf. Makkelijk. Wat? Makkelijk, dit een stier. Ja. I am Hoe die so... nou nog op... Ay, shit. Hoor je even pakken je upgrade krijgen. Ga nou even naar PS-rooms doen. Ik vind... Haal je goed check op je vloer. Hoor je, jij moet even mij wat pakken dat je terug kan. Oh no. Alsjeblieft, jij hebt het mij. Ik ga doen het. 4. Ik hoop een eigen leid. Cool. Wacht net. Ding, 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 ding. Hoor je, pas op, als je alpha wolf enige gewone wolf. Oeh, shit, joh, maas. Als niet de alpha wolf zien rondom. Oh, het is niet. Hoor je, ik heb alle penis gebruikt. Thank you, my G. Oh my god. Wait, je denkt take me video. We gaan doodgaan met broodjes. Ik is op die. Oh my god, bruh. Ja. Ha, he's staying no shit. Waarom put dood ik nou? Wala, I'm gonna carry shit upgrade video. Waarom? No, wala ka ni bro bantay. About to below bantay. Ik zie dit kaas na second. Shut up. I have more shit. Waar was hij? Wait. Oh, what the heck? Die was nog laatst nog een Wait. rolling sis. Wait. Eet die MRI, eet het niet. Eet het niet, zei. Hoe kan drop zijn, eet het. How do I eat it? Wait, ik wil zoomen. You are hungry. Bro, ik zeg je aan. Wait, broer. Ja. Wacht, petrol. Ja. Kom in, doe. Ja. Foei, frek. Ja, toen nou Help even me, gauw. fit. Toen nou even treden, gaat het doen. Ja. Oh, ik moet het in piece en dan staat het door. Hij steek was goed. One. Oh, ik moet nog ik fight terug. Kijk, wat de kant van de wereld is ik al. Wacht, ik ga je op een map. Kijk hoe ik kleren, ik in groen als lichte groen. Die. Night approaching, ja. Ja, look him to. Ja. Wait. What can I get? Wait bro, die Collins is. Wait. Rescue for a basket. Ja. Rescue niet, bro, I'm rescue niet. Rescue for a biscuit. Rifle, wait. Risk it for a biscuit. Not bad. Risk it for a biscuit. Hier is nog een die is Collins is. I knew. Ik heb weer die pil erin, dus die massive. I don't care, bro. I'm hungry again. Ik denk ik eet kost in mijn zak. Oké, nog ammo dan. We are so Wait, ik moet cooked nou komen. Als ik kost beluis, die MRI, nee. now. Hij doet wat ik. Fuck, bro. Ik heb meat gegeten in mijn zak de hele tijd. Koos. Wat? Leuk, thank you. Wacht even met nog mensen spelen, dan kijken we wel een voice zitten. Nou, kost ga uit. Oh. Hij zegt, anyone with voice chat, let's make a team. Anyone with voice chat? Ik heb beeld in mijn licht gegaan. In mijn screen recorder is no